Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Mr. Pebble Banger. Suriname altijd dichtbij, je sap toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama strana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, no hoor not loop, tambri binu srefi, una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Kijkers, en ik heet u van harte welkom. Ik ben hier met de heer Nanny Morey. Hij is tevens ook van het binnenland en hij is tevens ook gouddelver. En meneer Nanny, en ook kunstenaar, ja. En ik wil u dus een andere dag uittrekken om ook de kunsten van u te laten zien, van hem te laten zien. Meneer Nanny, ik voel ook de historie van u de in Abusu op begin drapen. Is dat tijdelijk go to man? Je zoekt go to. Voor tegenslagen de pisma review of pe bepaalde sanlek a torif matawai. Pe bepaalde sanlek go verkeer. Van je ervaar de jaren die zij zo go to. Dus ja, volgens mij begin ik bij de samenleving. Van wat ook die hebben toch? En laat je kijken, en laat je smaak. Opnieuw? Ik had dat. Dat is volgens mij begin ik bij de samenleving wat ook die hebben toch? Ja, laat je kijken. Ja, dus in de laatste jaren, ja. 10 roof, gevallen, heb je toch? Maar toch, hoe nog even. Alles soort van je zoeken. Dan je gewoon naar vacuums. Je zoekt naar go toe. Dus in de laatste tijd ja go toe kon je wel, dat heb ik toch. Maar dat er aan finish zo. Roefer, om een manke. Ja, dus dat is. Oké. En even look op historie voor ex-president Sako Tete. Toesranang, ex-voorzitter van de NDP. Als je om een geruchte dit tak, je schrijft naar een abopman. En als je tak om een geruchte dit tak, de man zoekt chief zo war naar de aboppers, naar om een voor de man. Zou je opvoetak tegen de NDP'ers? Natuurlijk samen proberen te creëren een chirurgs. Dus in het historie of deze, om deze, soldier, legend, sabi toch? Maar sans had mijn natori deze, dat ik me nog kies kans voor Bera man. Maar dat nou wat hoor zei en ik ben een Bera man graag, ik was soort dat is, sabi toch? Dat misreft naar soldier. Maar na hier chuku, sami konshi misreft voor vrede, sabi toch? Waarvan
give me, if you can fight them, join them. Sabi to? The two man, DC, DC, legend, nang Ronnie Bravo. The man sitak, the man no ma fight this refi, the man join this refi. Sabi to? The man be up the achterbaan. Asan BD via achterbaan, maar de man refi, nang asamisi, the man belly buyer sandat, the man join this refi. Dus, ayer dugu sa ego gaan tussen Bob aanhanger ng NDP. Gimif mi say liever de malibasan dat. Sabi to? Want ala de aanhanger voor NDP na so supportisme. Ala de aanhanger voor Bob na so supportisme. Sabi to? Dus liever dus fa de mai firi de maf NDP na prosto de maf Bob de firi. Dus liever de ma join de refi. Ja. Maar faushi ina pe fa binnenland jusref lopko. Misuke her binnenland misuke. En fa gatori fa binnenland. Luku ex-president. Ama besa ba her binnenland. Sabi to. President de sama no sa fa binnenland. Ronnie Bravo sa ba her bin. Dus yesidak de man no be ma fight this refi dat de man join this refi. Dus lifaru libasan dati. Dus fa hieruit mi wantak nanga mino sab den persoonlijk, maar mino mama sa eluku sabi to, mi de actief na assisting. Dus mi wantak nanga data toto pati sikidix dausa menem ala de FCB wantak lifaru join. Want im luku de mais don samo da pesu kamuni na NDP nanga Bob. Ina binnenland na NDP nanga Bob. In de ghetto na NDP na Bob, dus liever ulibasan. En once aan mi want takitu, Bob wan no ma wina verkiezing. NDP wan no ma wina verkiezing. Dus make them as after them I do. Is habit toch? Make them as after them I do. En te asan ogo uit de hand na une viering, want abe lopen uit de hand ba. Is habit toch? Luko sa kosta no. Na une uwai viering. Is habit toch? Dus liever de libasan dati. Ja man. En ook als je tak in een binnenlands refi, want to bigi probleem de pe libisman o mananga desan dat meki dema es staka furu. Vooral mi brief na koffie kamp, de man belop staka toe, omdat walo fromusan heb sa probleem de en no wan voor de regering sa kongwe ne lukudens madati. Misschien als u kunt uitleggen sana de probleem dati. Oh, de probleem dati. Dus na lek wa oso paileki na yu sa paileki to pe yu oso ileki na prosto. Dus ano tak me George sa president isabi to maar amano sa babeneland sabi to imlukutak di CBD to kabe gop chinso ina beneland iti sabi to maar ama substate sa ina beneland sabi to. Dus na so potwaman sa sabahir kondri dat mi firier en de ma ponsan etak Ronnie mi no karamakuno omdat we mensen mij just stay karamakuno sabi to maar door aman titel sabi to kaya ama for dine maar mensen mij te kamano magwa buitenland sabi to if amatron president to dat je schrijft osidak aman agwa buitenland ala de wurit president okomita manja dat na 100% Trump Putin Karkom banki mo ala president na wurit may go mit wurit man dat team sabi. Take you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Want im luku herdi u president, egwe herdi amay go mitra president, nooit wan president e komita man, sabi to. Na wurit may go mit wurit man dat mi kate egwe. En te look up story tak luku a presidents do no de. You na wan burger fusranang. You F4 en tufa akondre edrai e kotranga. Maar yeshi tak abo boma draaien wan. Furu partij etegi tak ai temiko anda makmo se dis. Maar in de meeste gevallen ane lukt de man. Maar yeshi tak abo apo kans fuma setwang mooi san fusrana. Dat zei de mitak abo kan doen, NDP kan doen. Im luku ere. Luku lek ala de straat masa yeshi.
collect de man Sikitix, de man Toto, de man Menem. Ik loop dat de mij go dichtbij in een partij. De mij go dichtbij go met de man. Maar nooit misschien een straatman of een go dichtbij go met de president. Dus omdat de mij zullen kunnen op heights. Sabi toch? Maar ulai nanga heights, ulai lek familie ja. Mi heb ome idee. Mi heb ome idee. Sami kan die president. Maar meneer kies een kans voor go met hem. Maar mensen dat dus de NDP nanga abop. Je kies een kans dus. De maar heb je idee van nou doet weet je. Maar dus zo mensen dat abop kan veranderen hier situatie voor de eerlijkheid. Zo mensen dat ab dus. Misschien heeft go met vice-president dichtbij ba. Misschien heeft go met zalig ex-president dichtbij ba. Snap je toch? Dus ja, zo mensen dat die maken draaien als systeem. En Yusref na vaker gwa busi sei binnenland. Iemand tegen me sana de prijs drapen voor kan de wasaka ali so mi era na 2-3 maal drapen in binnenland. Saya ada 2-3 maal. Kade tak anu tu. Namoro. Omeni so. Dus in Barikan kan de jaso yo bij wasaka ali si IT bar. Zo, dat zie je bij tugra afu. Dat omen tugra afu de na kan de 60 to so. 60 to so. CB to so. Sabi to. En one fout emek in a binnenland. De mij denkt, ala des mij naar binnenland Europa go to. Follow? Ala des mij Europa go to. Want je hebt oma, je hebt chinengre, je hebt vrouw, je hebt opa. Sabi to? Maar te den pijpjes na baldadig. Of te den bijsani na baldadig. Dus, mi is je na fout dat de mij meki. Dat na hier binnenland na go to Europa. Alas mij naar binnenland Europa go. Manu alas mij Europa go. Je hebt bigis mij naar binnenland. Sabi toch? Je hebt chinengre. En dus lek fay betaki 60 dusu. Nou een bigi verschil kom met een foto. Maar even luko no na verkiezingen doro voor mangen met propaganda. Idee tak wie soort regering ko uno kar partij of zo. Wie soort regering ko. Idee tak asik sudu dat masaka. Want sa sabi na o may lining etiki o may sanego wat mis. Maar idee tak a binnenland makiswa veranderen. Want a binnenland sinds mi sabi altijd a binnenland tang iwang duisternis. Idee tak om mopo uit a duisternis dat. If this mas op de rechter, sabi toch? Dat ook moet doen. Dus bijna vanaf 2026 aan moeten. Want alles aan eenvoudig toch? Ja. No, alles moet stem gewoon. Ja toch? Dus recht voor iedereen, recht voor allen. Dus dat is mam sabi. Dat is mam sabi tak if one pakje brede jana 50 SRD. En dit dat 50 SRD. Ja toch? Want alles aan de masiti. Alles aan ko eenvoudig. Dus alles maar basem recht. No, want dus je begrijpt zo met dat toch? Ja. Dus dat dins mam sabi tak if one saka alisi te jaso 200 SRD en dit dat 200 SRD. Dus het is makkelijk. Stranas man protest. Dat na hier zijn. Maar if de weer protest, dat die boos dat zijn bogo ordelijk. Ja. En terwijl lukutak ook toe fa alibide lekwa mang sa isuka go to. Puro tegenslagen lelijk van betak in het begin. Fa unusref ego om nanga de mawat uyere tak de buitenlander met name de brasho nanga de man dat de ma eko do fufur sandrape my roof in de osso puding dorpusma. Doen jullie wel wat er tegen want kutak wang school to make wang aangifte of de standaard of school to net doen next. Want steeds met koyere tak de sanate ko furu in a binnenland. Dus voor de eerlijk, in a binnenland uno na leti, una rechter. In a binnenland una leti, una rechter. Want collega van, een voorbeeld, de collega nieuw koffie kwam daarbij. I am good. Na de mij taka hier omgeving. Dus maar na de man kon schisma, sabi toch? Dus dat is verwonder me wel weer. Na regering tot regering naast hem. Sabi toch? En de mij vindt dat
contract betekent anoma. Maar if I'm zij teken dan anoma boroko baka. Sabi to? En de mij die perdesma met tegi de mij die perdesma. Dus na zo'n voorbeeld ba dus de man sakong na de man atleti. Dus you sa deja inoma doen hè. En dan gaan de mij doen perdesma. Dan gaan her systeem. Dugu de mij teka her gebied pe you Morocco. Desnoods de mij troe doti dape. En you no mag go dape. Dus bijna des maf nieuw koffiekamp. Na des ma de zo dat de maar des ma na geen optie en de regering sabi dat pena go to sabi toch dat want cheap recipe des ma Morocco desnoods I am gold etroe doti dape. Ja. Sabi toch dan mensen tak na gewoon dieper en sasana moro rit van voor nieuw koffiekamp. De man neemt des ma Morocco. Sabi toch dus dat is ma survive en voor zo'n district, zo'n dorp, dat is zo voor money ik moet toch. Dat niet eens een next de man no zet gaat dorp. No een voetbalveld, next, no een werk. No man, ik gewoon de mij die perders man. Ja maar dus mis ik, liever de man maar ook een contract dat want altijd de motak met de vice-president, sabi je toch? Look, de man vindt dat ik mijn Euroko, en mijn pora hier binnenland. Sabi je toch? Maar, als mijn Euroko niet eens, in tiende, sa I am gold Euroko. De man een kilometer, de mijn boro qua ondergrond. Ja, ala de biggie boom, de mijn poes tot die tapu. Sabi je toch? Dat mensen die nog vooruit gaan voor ammonie, sa de mijn dit chagwe. Maar toch mensen dat vice-president, en mijn praat maar chisan ete. Sabi je toch? Dat, toch des maar even dat. I'm enough. Boy, met de strenge people, dus kies refi gewoon te bouwen. Dat uluko zei sta, dat zo mensen like akasiti. Oké, Nani, dan meneer Nani miwa actie grant miwa tegi grant ang itak iteka apchim PC fitting contact na Kulturo TV. Even collega uit Faala de Sanes Dong. Natuurlijk wil ik een andere afspraak maken voor de kijkers voor Kulturo TV binnen en buitenland. De kunstwerken voor jullie. Sumana nani eigenlijk dat kunstgebied. Want nono de makoleri voor dorpuse go to man. Maar met de man sabi fa Yusref de ina kunstgebied. Dus die asana dan wordt ik wat trading. En die nomi wat tegen succes i alasan saya doen nanga de voorzichtig nanga alasan. Dus mijn laatste boodschap voor iedereen. En temetaki metak NDC na abop omdat na kuno efire sabi to kuno na depotisme sabi to dat kudo rustig bouwers en sa sambe want tegen toe dat bijna aparte sa de nota fa president to bijna oppositie schreef mino be wane moro oppositie schreef want te do gwa oppositie dat do koru baka sabi to fu kom baka dus goed keer rustig aan ons refi. Want na uno effiring, sabi to. If na mi bem taki to, if na mi bem taki, de man afkoppel direct abop na ND3. Sabi to, maar baka verkiezing dat de man bloemen samenwerken. Omdat het beste samenwerken samsi ooit tangano na die 2010 kom in 2015. Na die de toen man bekoppel. Ja, dat ben de boodschap. Kijkers, en dit is de heer Nani Morey. Ik ben Krishna Lakpat van Kulturo TV en ik wens u een fijne dag verder. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg.